innoverende en nieuwe. Voor heel veel mensen is dat een heel nieuw verhaal. En ik ben blij dat we die mensen hier hebben kunnen krijgen, want dat is geen sinecure, dat zijn vedetten. Dat zijn echte vedetten. En om die op een zaterdagavond om 8 uur hier binnen te krijgen, we hebben daar moeite voor moeten doen, maar het is ons gelukt. Ze komen zelfs nog eens terug en ze komen de 28e december op Terrasken in Kerniel. Daar in het gat, in het klooster, daar treden we opnieuw op, dat is hetzelfde programma. Functie van het volk waar je zit natuurlijk en het volk dat we dan hebben. En dan komen zij ook terug. Dus je mag nog eens terugkomen als je het goed vond. Vond je het niet goed, dan is het volgende keer misschien beter. Misschien ook niet goed. Nu gaan wij dus in de nieuwe outfit. Je ziet, er zijn er 2 die links dragen en al de rest draagt rechts, heb ik gezien aan de mutsen. Nu gaan wij over naar het iets meer, de advent is stilletjes door en nu gaan wij over naar het kerstgebeuren. Het kerstgebeuren gaan wij dan afsluiten met ons lijflied. Nadien komt Casco opnieuw bij jullie terug. Je ziet dat wij een outfit hebben voor speelse momenten, zoals voor de pauze, allemaal kleurrijk, verschillende kleuren, geel, rood, alles. En nu zijn we iets serener. Iets serener. Als je naar de dames kijkt, ziet je dat helemaal. Voilà. Voor jullie. En we beginnen, en het mag vrolijk zijn, maar niet te commercieel, bij kerstmis. Feliz Navidad. Nee. Oh, voilà. Het is alweer veranderd. Maar goed dat ik het weet, dat ze het allemaal zeggen. We beginnen met de meezinger en je zou moeten meezingen, de herdertjes en wat nog? En de Gloria, dat kennen we allemaal. Hè? Voilà mensen, je ziet het, de repetitie is gedaan, we worden bijgetuned zoals in het eerste programma en we maken er een potpourri van. We beginnen met de herdertjes. Die op de dool zijn en die een onderkomen zoeken. Jullie worden allemaal uitgenodigd om mee te zingen. Het programma is niks veranderd, maar de rest komt. Geen voorspel, onmiddellijk eraan. Oké, ja. Ik heb 1, 2 en weg, hè. Hetzelfde blad. Heel van onder. Oh, zo. 64. We hebben maar 1 Nederlander bij.
onze groep. Niet goed voorbereid. Nou, ik ben een grens gevallen. Hè. Ah, ja. Kom maar. De herdertjes was die fameus, Gloria gaat beter zijn. En dan gaan we in crescendo. 4 erop, hè. Ja, van wie zeker nog eens naast. All I Want for Christmas van Mariah. Ja, voilà, die was het. Ik zie het hier niet staan, maar voilà, je kent dat nummerke. Dat is een gemoderniseerde uitgave van de liedjes van Weleer. Maar je gaat dat dadelijk voelen, nog meer zingen. All
geen evidentie voor de dirigent. Hè. Voor zo'n band er in toon te houden en in de maat te houden en harmonieus te laten spelen. Dat is de bedoeling. We repeteren elke donderdag. Voor sommigen is dat normaal, sommigen denken misschien repeteer ik niet zo dikwijls, dat horen we toch niet. Maar heel gemakkelijk is dat niet. Niet iedereen is vrij, niet iedereen kan zich vrij maken en het is toch wel nodig dat je die stukken samen doorneemt. Vandaag is het zo dat er 2 van ons zijn die voor de eerste keer samen een rol spelen. Ik vind dat fenomenaal dat die dat kunnen. Want het zijn heel veel verschillende partijen en het zijn heel veel verschillende melodieën. En het samenspel is geen evidentie. Heel vroeger, bedankte mijn pa dan altijd de partners van de muzikanten dat ze zo dikwijls waren mogen komen repeteren. Dan zei hij altijd, ja, het is toch wel fijn dat uw mannen mogen komen repeteren. Nu krijg ik telefoon van sommige vrouwen die zeggen, wanneer is nog eens repetitie? Tijden veranderen. Nummer 1 tot 11. Dat zijn niet rare dingen, dat nummers langs beide kanten. Langs 2 kanten staan op. Kan hem op wal zitten dus. Volgende is 2. 1, 2, 3. Iets wat je verkrijgt. Maar die zitten daar in dat hoopje. Nee, is goed. Als je 2 ziet, dan staat 1 aan de achterkant. Nee. Sommige wel. Iedereen jouw sommige wel bij. Dat is al uit. Daar is 1. Daar staan de Dat paar is van al achter op. uit. We worden zelfs weer nodig. Ik zal die wel op volgorde maken. Kijk, Ik heb hem wel gezien vandaag. Maar de boekhouding is het probleem. In alles ziet je dat geen evidentie is. Probeer dan maar een samen muziek te spelen, mensen. Ik moet ook niet lezen eigenlijk. Een administrator nodig eigenlijk. En dat was straks als eerste gespeeld. Al de rest is weg gespeeld. Nou hebben we dat allemaal ingeleid, maar nu, we hebben dat straks als eerste Ja, daarom. ligt dat hier Daarom op is het weg. Dat is alleen maar van kerstmis, de rest wordt gewerkt. Maar daarom is het ook weg, hè. Het zit ergens anders. Als je goed kijkt, dan mensen, wij hebben allemaal een tablet. Zie je? Allemaal niet, hè? Bijna. Allee, sommigen niet. Ja. Het is maar een kwestie van, het is allemaal zo evident. Iedereen heeft zijn capaciteiten, heeft zijn vermogen en die verschillen. Voilà, Feliz Navidad! Mr. Administrator.
was het rendier. En ja, in de plaats van de regen kan het ook sneeuwen. Normaal hebben wij geen playlist. Als we geen playlist hebben, is dit normaal. Nu hebben we een playlist. Maar je moet kunnen tellen van 1 tot 10, hè? Dat is het probleem. Frosty Rijnsburg. Goed in doog houden, hè. Hier hebben we een paar keer nog moeten repeteren. Niet eenvoudig, hè. Nu spelen we nummer 5.
Zingelbel. Je moet hier eens kijken naar de attributen. Ze is dat vorige week gaan kopen bij Adams. Adams, hè, de muziekwinkel in Lummen. Geweldige winkel, die hebben aan ons heel wat verdiend, maar ze hebben ook een beetje teruggestort. Hè. De 3 sponsors. Paardenstallen van de Herkenrode, waar wij regelmatig spelen. Ja, de paardenstallen, heel leuk. Paardenstallen. En dan hebben we Adams, waar wij de muziekinstrumenten moeten gaan kopen. En dan hebben wij alles wat ons aan het hart ligt, aan de linkerkant. Bij mij is dat ook zo links. En kijk eens hier, attributen, van anders heeft ze, dat zijn kussentjes en zo. Hè. Pas op, wij zijn op alles goed voorbereid. Speciaal handschoenen van Dinger heeft die gekregen, maar dat mag ik niet zeggen van Wout van Aert. Zingelbel. Straks gerepeteerd, weet je nog? We hebben het gerepeteerd en zo moeilijk is het. Maar ik word dan altijd heel ambetant, prikkelbaar als je niet luistert. Ik ga nog eens heel even herhalen voor de mensen die later binnengekomen zijn, dat we in het eerste programma heel kleurrijk voor de dag kwamen, heel gevarieerd voor de dag kwamen, met een programma dat goed in de oren klonk, want dan meer ritme van de regen gewoon nummertjes. Het tweede deel is het iets meer naar kerstmis, dus het eerste gedeelte was eerder advents, bezinnend, verbindend, en nu is dat eerder luchtiger, speelser, niet commercieel, want die liedjes hoort je allemaal in de shoppingcentra's, maar nu, dit is iets meer kerstmis, gelinkt. Er zijn nog een paar nummertjes en dan gaan we crescendo en dan eindigen we met een heel apart nummer wat ons eigen is en dan laten we het natuurlijk terug voor Katsko. Voor Katsko, ja, zo was het.
ook heel duidelijk meegeven dat wij een bevriende groep zijn, dat we allemaal wat leeftijd hebben, dat we vandaag de quiz niet doen wat er onze gemiddelde leeftijd is, omwille van het feit dat er voorkennis is. Er zijn mensen die voorkennis hebben. Dus dat gaat niet door, die quiz. Ten andere, we hebben de zaak verjongd en op sommigen kun je geen leeftijd plekken, dus het zou ook niet eerlijk zijn. Voor u Christmas, of hoe heet het? Last Christmas, voilà. En ook voor degenen die het voorprogramma niet bij waren, laat u niet misleiden door de opnamestudio die van dit repetitielokaal gemaakt is. Er zijn na de opvoering geen cd's beschikbaar, we kopen niks. Dit was een oefening voor de mensen van Hasselse Videoclub, mag ik het zo zeggen? Dat is een gekende vereniging die alles in het werk zet om videoopnames te maken, geluidopnames te maken. En dat is geen sinecure. Ik denk dat dat iets heel apart is, het zijn ook speciaal mannen. En om dat in beeld te brengen en in de juiste resonantie te brengen, of hoe moet ik het zeggen, want ik ga fouten maken als ik te fel bejubel, of als ik te fel zo belicht, gaat niet, want je moet eens kijken wat die man allemaal bij had hier. En wij voelden ons enorm belast, want daar kunnen wij niet aan voldoen. Nu, het is voor hun een test, en voor ons, ja, een beetje extra druk. Maar geen cd's, dat komt ook niet. Dat komt ook niet. Dank u wel.
Als je het nog even aan kunt, duurt het niet meer lang hoor. Zijn er nog een stuk of 3 en dan laten we u gerust. Hè? Want ik neem aan dat er geen evidentie is, allemaal hetzelfde jaar. Hè? Ofwel, als je het goed vindt, dan moet je blijven je contentement laten zien. We gaan daar toch niet op in, we gaan toch niet verleggen. Nog een paar nummertjes, maar het is voor ons was het allemaal nieuw. En we zijn daar een maandje geleden bij begonnen. Met die nummertjes was geen evidentie. En maandag mogen we in Bokassa gaan spelen in Boldenberg. Woensdag spelen we in de Gildenzaal in Kuringen voor Samana. En donderdag spelen we ook weer voor mensen op wat leeftijd. En op die manier hebben we hier eigenlijk generaal repetitie. Zo doen we dat. En dinsdag zaten we voor Sinterklaas te spelen. Zoals ik straks zei, kleinkindjes en oudere mensen, daar kunnen we nog mee scoren.
Wij danken allemaal, iedereen hier aanwezig. We wensen u allemaal een fijne kerstmis. Het is nog een tijdje, hè? Sinterklaas is pas door. Maar dit is ons laatste kerstliedje voor dit optreden. Nadien spelen we nog een bijsnummertje om u te sparen. Hè? Je moet niet blijven klappen, want we spelen eentje. We spelen zelfs nog een nummertje achter. Dit een heel ander genre. Speciaal voor de nieuwelingen en voor ieder onder u en vooral voor de mensen van de horeca. Want die hebben alle moeite van de wereld gedaan om u toch ook wel goed te ontvangen hier en fijn te ontvangen met verschillende dingen die ons dingen zijn. Willen jullie ons nog eens terug horen? Dat gaat niet in Bolderberg in de Bocase, want dat is voor apart publiek. Dat gaat ook niet in Kuringen, dat is ook voor apart publiek. Dat kan wel op Terrasken in Kerneel ten 28e om 4 uur 's namiddags op de donderdag. Met zo'n laagje sneeuw, windstil, verwarmde tent, alles erop en eraan, een winteravond. Maar vergis u niet, het is niet een winterland, het is in Kerneel, in het echte winterland. Hè? Tot dan. Na dit nummerke, één nummerke en dan komt Casco terug, hè, mensen. Vergeet het niet, hè.
beetje heel andere genre. Ja, het is iets heel anders. Verschiet u niet, hè, want noemen ze dat trendbreuk met de vorige nummertjes. Maar goed, het moet kunnen, het is eigenlijk een open repetitie. Ja. Voor Samam is het een open repetitie hier. Carnaval de Paris. Je zult iedereen zult je wel bezig zien en bezig horen. We gaan proberen dat niet te hard te spelen, toch genuanceerd te spelen en ja, het is herkenbaar. Voilà, kijk daar is de wijnkoningin van Haspergouw is ook hier. Die veert dan direct terecht, dus ja, dat belooft.